Potje! Waar ben je nou? Arme Jelle bellen. Ik ben het maar. Je eigen is de tante Ursula. Ik mag hier eigenlijk helemaal niet komen. Malligheid, we zijn toch familie? Vader zegt dat je gemeen en slecht bent. Ja, dat zegt hij, hè. Maar dat zegt hij ook over de mensen boven, schattenbout. En wij samen weten dat dat helemaal niet waar is, toch? Waarom heeft vader hem verbannen? De oceaan was niet groot voor ons allebei. En nou heeft hij jou er dus ook uitgegooid. Hij begrijpt me niet. Maar ik wou, Moppie, wij lijken enorm op elkaar. Jij en ik, meiden met ambitie. Daar zijn de mannen pas bang voor, hè? Nou, vertel het eens aan tante. Ik ben verliefd op iemand. Een mens. Die koninklijke knul. Hoe haal je die nou eens binnen? De oplossing is simpel. Jij moet zelf ook een mens worden. Kunt u me helpen? Helpen? Mijn lieve kind, daar leef ik voor. Hulp verschaffen aan ongelukkige meer minderheden zoals jij. Aan arme zeestakkers die geen kant meer uit kunnen. Ik moet zeggen, ik was vroeger niet zo aardig. Zeg maar rustig en afgrijzelijk secreet. Maar ik kreeg de laatste tijd een beetje last van spijt. Van alle stoute dingen die ik deed. Dus nou, ik heb toevallig dus die heel speciale gave. Die mij in mijn prille jeugd in handen viel. En die kracht gebruik ik graag voor een kade onderlaag. De mislukkeling, de loser, de slamiel. En ik zeg, ja, het leven is zwaar. Zo erg, zo'n hel. Want één wil dikke lippen en de ander wil een vent. En kan ik helpen? Dacht het wel. En ja. Jou in een mens veranderd voor de duur van 3 dagen. Nou staat er in de kleine lettertjes iets over een tegenprestatie. Voor wat hoort wat, zeg maar. Voor de zon op de 3e dag ondergaat, moet jij zorgen dat dat vorstelijke ventje jou kust. Lukt je dat? Dan blijf je voor altijd een mens. En anders? Oh, niks schokkends volgens mij, schaat. Ah, hier, de kleine lettertjes. Je ziel is altijd van mij. Je bent gedoemd tot in de eeuwigheid te verblijven. Mijn gids wordt het ruim dat de helle grotten. Oeh, advocaten, je zou ze toch. Oeh, en dan één kleinigheidje. Mijn betaling. Maar ik heb niks. Oh, maar ik vraag ook niet veel. Alleen je stem. Mijn stem? Maak je geen zorgen. Ik heb er een prima plekje voor. Jouw opa Poseidon gaf zijn magische drietand aan je vader. En dit was zijn cadeautje voor moi. Uw toverschap. Je weet ervan. Volgens vader is het de bron van alle toverkunsten. Onzin. Hij zegt dat de dood gaat zonder die stem. Doodgaan? Maak het een beetje. Dit is gewoon een leuk snuisterijtje. Een dingetje bij jouw stem in passen. Geloof me, liefje. Alles komt veilig achter slot en grendel. Je dorimietjes, je melodietjes. En je luisterliedjes. Maar als ik mijn stem weggeef, hoe moet ik me ooit... Je hebt je uitstraling, je mooie poppie. En onderschat nooit de kracht van je lichaamstaal. De mannen daar in het bovenland zijn kerels. Zij zien een vrouw het liefste als behang. Maak je bijna geen geluid, ben je morgen op de bruid. Maar van een kakelende kip worden ze bang. En vooral niet van het gebouw van een wijf. Maak geen herrie in het nest, want je scoort gewoon een lijst met de voet.
geen kansen is en dan graag een krabbeldaar. Jongens, kijk, de buit is binnen hoor. Ik heb het voor mekaar, want ja, het leven is zwaar. Dus, wat zou je ervan zeggen, scheetje? Als ik mens word, dan zie ik mijn familie nooit meer. Mijn zussen, zelfs mijn vader. Ja, moet je nou wel of niet die poezelige prins? 5, 4, 3. Ja, ja, doe het! Waar moet ik tekenen? Niet met gewone inkt, liefje. Neem die van mij. Oh.